Ja, goejoen alle jaren bij deze Open Up Live, Fries Black. Applaus voor jezelf. Hoi, meestal thuis op een Facebook-stream, op YouTube, omroep ik van hette welkom jaren. Lid je hem jaren. Je kan op Facebook onder de stream commentaren achterlaten. Die nemen we zeker mee. We zijn naar je vragen, wat je te zeggen hebt, als je hem opmerkingen hebt. En onze Facebook-dame zit daarachter, Iris Bos. Iris zwaaien van Hollands uit. En Freek gaat hier dan vertalen. Dus daar komen we dan te jaren wel uit. En praat vooral wat je praten willen. Spreek vooral hoe je wilt spreken. Friesk Black. Wij vonden maar heegtiert van een jongen zoals dit. En waarom? Blijkt wel uit reactie die ik kreeg van mijn broer. Die had hij dus even uit uw messenger bericht. Hij zei het eerst, waarom komt de Brabo 9 naar Iepen Up? Dat is toch geen Fries? Daar gaan we het straks nog over hebben. Dus zit daar, Brabo 9. Ik vind het erg interessant onderwerp, omdat ik vroeger wel op school schoonouders heb meegemaakt. Weet je nog, toen ik jou het verhaal vertelde dat ik jarig was en dat de conciërge mij een hand gaf om te feliciteren. En vooraf zei hij, je geeft toch niet af wel? Toen ik jou dat vertelde, ben je de volgende dag met Jan de Vries uit Gariep, net de minste, naar mijn school gegaan en de conciërge aangesproken. Dat wie net al te netjes, dat waar ik eerlijk bij te zeggen. En hij was behoorlijk geschrokken en dat jullie met hem spraken, op diezelfde dag nog excuses kregen aangeboden. En toen zei hij, anyway, er zijn nog zo zijn er nog wel meerdere fases in mijn leven dat ik daaraan ten onder ging. En dit is dus mijn broer, Anthony, en die had dus een kleur. Ik kom uit een gemixt gezin. En ja, deze reactie, dacht ik, vooral dat laatste, het spelen dus nog steeds. Het is nog altijd een issue. En van die affaire wie doet hij op een middelbare squallen ziet, hij is nou dik in de 30. Dus eigenlijk is het nog steeds. Daarom door dus graag deze jongen oer Fries Black. En jij graag wat je ervan vinden. We zijn even de straat op West en het daar een paar snuggeren en ik een paar domme vragen stelt om meestal niet te daar gaan. Goeiedag meneer, bent u Fries? Ja, ik ben Leeuwarder. Hallo mevrouw, bent u Fries? Nee, nou ik ben van oorsprong van Indonesië. Ik kom uit Almere. Nee, Indiën. Binnen jouw Friesk? Aha, ik ben niet Fries. Waar komt u vandaan dan? Uit Leeuwarden. Oorspronkelijk. Wat bedoel je waar ik vandaan kom? Nou, we zijn Arabieren eigenlijk. Hallo mevrouw, bent u Fries? Ja. Maar ik kan niet goed Fries praten hoor. Mijn vraag is namelijk, kun je als donker persoon, kun je dan Fries zijn? Ja. Als je hier geboren bent, denk ik... Ja, dan kan je wel Fries zijn, toch? Ja, zeker weten. Als je hier bent opgegroeid. Echte Friesen zijn geen donkere. Dat weet ik zeker. Want normaal gesproken, Fries zijn allemaal witte, blanke zeg maar. Dus ik zou het niet... Maar als ze u vragen van, wat bent u? Bent u dan Fries of bent u een, ja, moet ik zeggen, Indonesisch? Of Nederlander. als je echt Fries wil zijn, moet je dan Fries spreken of hoeft dat niet? Nee, volgens mij niet hoor. Ik ga boodschappen gaan, heb ik zo van geleerd. Ik ga boodschappen doen, zoiets. Voelt u zich Fries? Soms. Ja, als ik denk dat ik heel lang hier woon, dan denk ik van, nou ja, dan ben je eigenlijk wel een beetje wel Fries. Waarom niet? Ik zou u er graag bij willen hebben hoor, als Fries. Ja, zeker. Hey, juist. En ja, applaus. Dat is Eduard, die van u altijd de strit opgiet. En daarom wil ik nou even uw eerste riegje gasten uitnodigen. Jouw groot applaus. Dan gaan we het over Ramiro, Charlene, Frank en Marianne. Jullie lekker zitten, pak een mic. En extra applaus voor Frank. Want had je een zucht, hij zit wat pips. Hij had hartstikke de griep. Maar is toch kaam. Dankjewel Frank. Graag gedaan. Ja. Oké. Heel kwart even, er zaten de meesten hier die het weten en de meesten die het zeggen, dat die het ook weten. Heel kwart even, waar ben je? Nou, ik ben Marianne. Doe mijn microfoon het? Ja. Ik ben Marianne, ik ben co-host van de Open Up. En nou ja, goed, jong dus eventjes panellid. Hartstikke mooi, welkom. Ik ben Frank dos Santos en ik ben ook vandaag even panellid. En ja, dat was het. Hartstikke mooi. Dank je. Ik ben Charlene Wallé, ik ben 49 jaar, ik ben geboren op Curaçao en inmiddels 27 jaar woon ik in Leeuwarden.
Welkom. Ik ben Ramiro, zoon van hier, kom uit Abbegeer en ik ben een echte donkere Fries. Ja, en dat Ramiro dat is, dat hebben we even in het volgende filmpje. Want ik kom uit Drachten, dus wij voelen meestal ook gauw boeren, maar daar bent er echt in, hè? Friesland is voor mij thuis. Het is wanneer je van vakantie... Ik ben vorige week in Sri Lanka geweest. Wanneer je van vakantie terugkomt... Je gaat weer over de Afsluitdijk of je komt door de polder weer voorbij Lemmer. Dan denk je van ja, ik ben er weer. En het is niet de provincie Friesland, maar het is het gevoel. De boeren die gaan maaien en dat je dat weer ruikt. En mijn vader is zelf een boer en de koeien die naar buiten gaat. En altijd, het is wel het seizoen lente, zomer, dat je dat... De festivals, de tentfeesten, de dorpsfeesten, alles begint weer. En dat is Friesland. Boten, de brug staat weer open, sta je een kwartier voor te wachten. Met tegenzin, maar je denkt wel, dit is Friesland. Juist, die bruggen. Elke lauwe ter wit dat je op tiert op je werkwijze wollen en dat je dan fjouwen bregen achter elkaar niet iets stien. Ramiro, en het is eigenlijk een vraag van jou allereerst, hè, maar we beginnen even maar Ramiro. Ramiro, hoe is het om, zeg maar... zwart of kleurd en Fries te wezen. Hoe is dat eigenlijk? Dat is eigenlijk een dubbel gevoel van grutskiet, vind ik eigenlijk. Oké. Want vroeger, ik ben er zo aan 20, toen ik zeg je zoontje weer, toen ik naar de tentfeest en dan waar ik wel discrimineerd. Maar zodra ik dan Fries begon te praten, dan waar ik eigenlijk dubbel weer respecteerd. Dat ze dan zeggen, oh, maar dat is een echte Fries. Ja, die jongen uit Abbegeer, die donkere. Maar wat zijn ze ervoor dan, dat ze die in het tentfeest discrimineren? Nou ja, dan sta je bij een snacker of bij een wc iets. Of gewoon ik op de middelbare school. Van, we staan hier zwatten. En dan winnen die stugge Friesen uit het dorp mee, krijg als ik, die dat dan zijn. En dan zeg ik van, nee, maar ik kom zelf uit Abbegeer, laat ik eerst hem even geren, wist wel. En dan dachten ze van, oh ja, dat kind dus ik was. Ja, dan wie is het in van hun, voor het dadelijk. Ja. En als er ook nog Fries praat is, dan wie het nog beter. Zeker. Oké. Charlène, hoe is het om een Fries te zijn met een kleur? Zo, alle dag door. Ja, het is voor mij iets moeilijker om... want ik heb eigenlijk nooit het gevoel van ik ben Fries. Want ik heb nog nooit echt een beetje een geaccepteerd gevoel. Of het gevoel een van ons, terwijl ik heel lang hier woonde in Friesland. Ik heb zelf op een gegeven moment een beetje identiteitscrisis gehad. Zo van, wie ben ik eigenlijk? En dat niet accepteren, waar bleek dat uit? Hoe voel je dat? En praat alsjeblieft goed in de microfoon, want dan kunnen we allemaal horen. Ja, je voel je niet één van het geheel. En ik heb ook geen mensen waarmee ik me mee kan identificeren. Donkere mensen zijn in de minderheid. En ik heb een aantal mensen, Friezen, waar ik goed mee contact heb. Maar het is nooit het gevoel van, ik ben één van jullie. Je wil heel graag één van zijn, maar dat gevoel krijg je niet. Wat voor stap zouden dan, het zal dan om witte mensen gaan. Wat voor stap zouden witte mensen kunnen nemen om jou wel dat gevoel te geven? Nou, dat vind ik een lastige. Want, ja... Wat heb je er zelf allemaal aan gedaan? Nou, ik ben... wat dat dan gaat, ik bezoek heel veel activiteiten in Friesland. Ik heb een cursus Fries verstaan en lezen gevolgd. Ik kan het goed... ik kan het lezen en ik versta het. Spreken gaat wat moeilijk. Mm-hmm. Dus eigenlijk voldost al aan alle dingen... Het zou eigenlijk kleerwijzen, Marten. Het zou eigenlijk... Ja, eigenlijk wel. Ja. Maar... Frank, jij bent opgegroeid in Leeuwarden. Echte Leeuwarder. De praat ook Leeuwarden, dat het moet. Echt niet. Oh, nee. Nou dan... Misschien met een biertje op. Nee. Ik kan heel goed nadoen. Ik kan Friese accenten nadoen, maar dan moet ik echt het typetje nadoen. Ja. Nou, nu ben je weet, als je verkouden bent, klink je sowieso al meer Fries, hè? Ja. Dus, maar Frank, jij bent hier in Leeuwarden opgegroeid. Hoe was dat om als jonge jongen in Leeuwarden op te groeien? Als jonge gekleurde jongen? Ja, ik moet ook even vertellen, ik heb ook in dorpen gewoond. En dat is misschien wel even belangrijker, want Leeuwarden is juist heel fijn om te wonen voor een kleurling.
Ja, omdat hij multicultureel is. Dus ik denk dat het belangrijker is dat wat ik vertel, hoe het voor mij was in dorpen. Doe maar. En ik heb hetzelfde als jou gehad. Ik vond het echt niet prettig in dorpen. Want het was ook voor mij, was het dat als ik mijn kleurgenoten afzeikte, dan hoorde ik erbij. Dan was het, dat is een goeie niet. Daarvoor was het zwarte dit, zwarte dat, zwarte dit. En als ik daarin meedeed, dan was ik een goeie nee. En als ik ook probeerde Fries te praten, dan werd ik geaccepteerd. Dat vond ik niet echt heel fijn. Hè. Nee. Marianne, we komen er zo op waarom, Frank. Marianne, wie dat voor die exa als boerendochter? Nou, ik heb er eens, ik heb me maar in een dorp wennen. En ik heb dat eens helemaal niet zo ervaard. Ik heb me eens altijd wel, deel van het dorp vield. Dus nee, dat heb ik er net bij jaren. Of, dat heb ik eens nooit zo ervaren. Ja. Ramiro, dat zei ik fantastisch in mijn dorp. Wat is dan het verschil tussen die en Frank? Ja, dat weet ik net. Ik weet niet, hoe oud was jij toen je hier kwam? Ik heb langer haar dan jij. Dan is dat het. Ja, ik denk dat het is. Ja, dan moet ik misschien er ook een keer aan gaan werken om dat een beetje te proberen. Ja. Maar hoe oud was je toen je hier kwam? Als ik was 3,5 toen ik in Leeuwarden kwam. En daarna zijn we naar dorpen gegaan. En hoe oud was je toen je naar die dorpen ging? Ik denk 5 of 6. Ja, ik weet waarom vreeg dat Ramiro? Omdat ik wie zelf zoals weekend toen ik in Lietsdorp kwam, maar een been maximaal 30 benen op zitten. En ik denk dat die hele lied skalen giet en dat dwarpse gevoel en je wordt heel snel in zo'n hele liedse miniskip accepteert, dat je dan, ik weet niet, dat was gewoon een soort van automatisch. Daar wil ik even op inhekje, want ik heb precies hetzelfde gehad. Ik wiek eens weken en ik kwam op een heel lied kwaaltje. En op een gegeven moment binding net, dan is het gewoon zo. Familie Klienstra, hier 2 bruine band, kleer. Dat is gewoon zo. Ze shot niet eens meer. Ja, maar dat is wel eigenlijk, denk ik, een waaromkerend punt bij bijvoorbeeld Fries mijn kleur. Dat de adoptie speelt een rol. Want even ik van de seel, even hand omheen. Waar ben er al jaar adopteerd of adoptief? Hier op de bank, even Sjen litten. Oh, sorry. Ja, ik zelf dus ook alleen nog om mijn keer net Sjen. Tenminste, zoe net Sjen in de matten. En dan komen we echt even op de vraag die altijd weer waarom komt. Waar komst wij? En wat zei ze dan? Naar je Hotwolde. Ja, en dan wat zei ze meestal dan? Ja, waar komst echt wij? Juist. Dus dan hebben we even precies die vraag. Is het wel? Echt, die is te old school meestal. We zeggen even naar een filmpje daarover. Waar kom je eigenlijk vandaan? Uit Rotterdam. Uit Utrecht? Nee, dat bedoel ik niet. Waar kom je echt vandaan? Dat zeg ik toch, ik kom uit Rotterdam. Uit Utrecht? Nee, waar komt je vader vandaan? Waar komt je moeder vandaan? Hè? Maar die kennen jullie toch helemaal niet? Je weet toch wat ik bedoel? Ja, je weet toch wat ik bedoel. Ik bedoel het goed, maar ik zeg het soms verkeerd. En soms zeg ik het niet goed, maar dan bedoel ik het niet verkeerd. En soms zeg ik het verkeerd, want ik bedoel het niet goed. Maar ik bedoel het echt wel goed. Je weet wat ik bedoel. Juist. Ja, Frank, hoe rot is de vraag, waar komt nou echt wij? Nee, die is niet rot. Voor mij is het gewoon fijn, want ik bedoel, je kan meteen aan me zien dat ik niet in Friesland ben geboren. Dus dat vind ik helemaal prima. Maar is dat zo? Want ik bedoel, waarom is het kinderkondijs dat je net geboren bent? Wat zei dat over mensen die je wel geboren binnen? Of wat het over hun zegt? Nou ja, ik bedoel, dus hij is van, just om mij duidelijk dat ik je net geboren ben. Ja. Dus lees dat eens uit, want het kind toch heel goed als je geboren bent, niet eens. Nee, natuurlijk. Ik heb ook vrienden die hier wel zijn geboren en die gewoon mijn kleur hebben. Dus dat maakt niet uit. Maar kijk, ik voel mij gewoon een Braziliaan. Ik voel me niet een Nederlander of een Fries of zo. Snap je? Dus. Marianne, dus zei dus van de vrezen wij komt er dan echt wij. Maar de meesten daar een keer mee ophoren die vraag? Of? Nou, ik weet niet of het per se slecht is. Ik snap ook wel, meestal ben nieuwsgierig. En ik ben natuurlijk, eerlijk zeggen, als ik in je show heb ik de neiging om alles van diegene te weten te willen. Ja, dat is gewoon wel weer. Maar het is wel een ding dat op het moment dat ik kom uit naar je Hotwolde, dat het dan gewoon kleer is. Het is dan net de bedoeling, denk ik, dat je dan... Ja, ik viel me dan echt, dan denk ik, ik ga nou antwoord op die vraag. Wat was nou nog meer? Juist. Ja. Heel duidelijk. Even Sjen, Ramiro. Vooroordelen. Typische vooroordelen, want we zeiden in mijn dorp is alles goed, in Abbegeer, dan komt er vast wel eens boeten, dat meesten niet kennen. Wat voor vooroordelen rinsto joete daar nog zien oren? Ja, inderdaad, dezelfde vraag van waar komt er wij en vooroordeel, nee. Ik weet het net. Oké, lekker het oorzaken. Er is een meisje die, goh, wat knap dat Sto Fries praat. Ja, zeker.
Ja, maar dat is natuurlijk wel heel erg knap, hè? Als het maar 6 weken je kan best. Heel knap. Ja, juist. Maar is dat... En daar staat dan helemaal kist en Ja, saai. dat is dat dan helemaal zo vloeiend oppakt. Maar dan heeft het wel getroffen, ja? Ja, hij is het heel erg getroffen. Friesland is de best. Oké, nou dat is nieuwsgierig. Dus laten we even eerlijk wezen. Even gewoon in de sale. En het jood niks. Maar waar is ik nog verbaasd? Dat je meestal met kleur binnen die het Fries praten. Waar is dan toch nog steeds weer verbaasd? Maar je eerlijk zeggen... Oh, je? Dan moet helaas ik zelf mijn hand opstekken, want ik schrik nog wel eens. Ja. Nou, ik schrok net, want ik leerde daar pas krek echt kind. En ik jij daar een paar woorden Fries rol en ik denk, wauw. Ja, maar er zit Jerky en die zei, wow, wow. Dat doe ik jullie als ze krek. Ja, toen, wow. Maar wat is dat toch? Want dat is gewoon niet memmertaal. Dat wist je met 6 wie kan. Hij is waarschijnlijk... Als het op een Ik plaats ken jij de is, maar Fries leert als Nederlands. Ja, juist. Nou, dat. Ja, dus precies. die vraag goh, wat knap, dat is toch Frieskies. Is die ek, liek als wegkomst wij, is die ek achterhellen? Wel een beetje, denk ik. Want soms ben dingen gewoon zo. Ja, nou ja, goed. Ik zit net zien in die netjes Engels begint te praten. Wat knap, dat is ook goed Engels praat. Of in Duitsland had hij niet eens heel goed... Dat, nou, vind ik toch wel... Ja. Ja. Charlene, een vraag voor jou. Frank zegt me tegen dingen aangelopen. Sorry, toen heeft het Fries. Ik kan gewoon het Fries. Wat Ja, ik versta. ja. We hebben al je Chinees oorkam. Toen hast Ben hier, die groeien hierop. Bist toen ik benauwd dat de Ben om hun kleur ek minder kansen krijgen in het Friesland als dat witte Friesen krijgen zoen? Ik denk het wel. Want ik merkte dat zelf ook toen ik hier in Leeuwarden kwam. En dat ik heb niet een echt Curaçaose achternaam. En als je ergens komt of belt voor een sollicitatie en mijn Nederlands was niet echt met een Antilliaans accent. Dus het was heel makkelijk. Als ik belde, dan denken ze van, nou ja, het is gewoon een Nederlander. En dan kom je daar en het is net alsof ze water zien branden. Dan denken ze van, nou ja, dat kan helemaal niet. Nee, maak je dan ook zorgen over de kansen voor je kids? Nou ja, mijn kids die zijn gelukkig ouder al. 27 en 29 jaar. Natuurlijk zijn er moeilijke momenten geweest. De een die heeft veel meer geluk gehad in zijn leven dan de andere. En op zich gaat het met beide... Nou ja, met de een gaat het heel goed en met de andere, nou ja, die vindt zijn weg. Maar ja, het is niet makkelijk geweest altijd. Maar ja, ik moest heel hard knokken en misschien wat harder dan een Nederlander om dat te bereiken voor mijn kinderen waar ze nu zijn. Juist. We gaan even naar iets oors wat een moeilijk moment weer, dit hier. En daar hebben we ook even een filmpje van. Wij zijn van tussen samen voor de tv en de kinderen zijn tegen mij van Heid, we zijn Zwarte Piet. Ik ben daar niet. En ze zeggen de demonstratie zien we op Facebook. En ik dacht, weet je wat, ik ben mijn zwager op. Jullie moeten erheen. Ze moeten ze vinden en tegenhouden. En dat is lukt. Ja, de beruchte actie Bidokkum. Frank, hoe hast u dat beleefd, die dag? Ja, ik had persoonlijk zoiets van, ik wil me niet helemaal ermee bemoeien. Want ik heb namelijk een eigen stichting, ik werk met kinderen samen. Dus ik had zoiets van, ik wil daar neutraal in blijven. Tot op een dag, ik stond hier voor de neushoorn en toen kwam een blanke man, die kwam voorbij en die zegt, hello ugly blackface. Ik zeg, wat zeg je? Ja, ugly blackface. Ja, dat was wel schrikken, weet je. Toen dacht ik wel van, nee, weet je, dit gaat niet meer om Zwarte Piet. Dit gaat erom, weet je, nu dat dit moment wordt door rechtse lui elk jaar weer aangepakt gewoon om hun te kunnen uiten. That's it. Dit gaat al lang niet meer om Zwarte Piet. En dat was wel het moment dat ik jou ook s'nachts een appje stuurde van, hé man, kan je hier aandacht aan besteden? Dit vind ik wel heel erg, ja. Wordt het ook slimmer steeds, elk jaar weer?
Nou? Ja, zeker. Ik ben nu van Facebook af trouwens. Ik weet niet of je dat hebt gemerkt. Ja, heb ik mee. Maar, en is dat Jeroen? Wel een van de oorzaken daarvan. Ik maakte er eerst wel een sport van om op de forums te gaan kijken. Maar die forums waren wel echt heel erg ziek, hoor. Hoe zeg je dat? Voorstanders van Zwarte Piet. Ik vind dat de lijn tussen politiek, de PVV en pro-Piet, is flinterdun. Wat daar op de forum staat, weet je, hak die zwarte kop eraf. Ik heb sommige lui moeten vragen of ze alsjeblieft een opmerking kunnen verwijderen. Of anders zou ik ze aanklagen. Dat gaat echt heel erg ver. Die het zeer? Ja, zeker. Ja. En viel je een soort van fortpest nou van Facebook, omdat gewoon net voel je weggepest? Nee, van ik versta je. viel je fortpest van Facebook? Nee, absoluut niet. En het is niet één van de redenen waarom of de grootste reden waarom ik van Facebook af ben gaan. Puur omdat ik gewoon geen zin meer heb in die hele publieke mening mee te gaan. Ja. Ik wil vanaf een andere positie wil ik, zeg maar, kunnen helpen om dit probleem op te lossen. Marianne, verneemt dat het elke keer slimmer wordt rondom de discussie over Zwarte Piet? Mij bijvoorbeeld racistische uitlatingen die het meestal vrijelijk online doggen? Ja, ik denk dat mensen überhaupt vrijelijk op internet ding zetten, dat vooral meer wordt. Of dat per se meer racistisch is en of dat per se meer Zwarte Piet in die tijd meer is. Ja, ik denk het wel, maar ik probeer er zelf een beetje vier van te bloemen. Ja, is dat gewoon omdat het gewoon het tussen niet zitten worst? Omdat het best de persoon in de wietomjouwing opgroeit, best nog een beetje speelbouw tussen twee kampen op zo'n moment? Nou, dat probeer ik net te wijzen. Ik probeer me daar gewoon vier van te houden. Ja, Ramiro knikt van ja. Bist er dan een speelbouw tussen beide kampen? Ja, ik zie aan beide kanten eigenlijk. Want aan de ene kant denk ik van ja, ik kan me heel goed voorstellen dat mensen zich echt rakken vielen hier terug. En daar constant meer maar confronteerd worden elke keer weer. Maar aan de andere kant denk ik van ja, wat doen we moeilijk. En want dan kom ik weer waarom, ja, dit is een traditie. En vroeger toen ik in groep 4 of 5 zie, toen maak ik me daar net druk om. Dus het is iets wat een beetje omswengelen is, toch mede social media, zo vind ik. Dus ik voel me er eigenlijk ik viel me wel speelbaar, maar iets die stilbloed lezen tussen beiden. Nou ja, wat... Ja, tuurlijk. Ik ben het niet mee eens, want dit is een argument die ik vaak hoor van dat door social media. Maar dat is niet waar, want vergeet niet dat in de jaren 80, 90 waren er al tegenstanders daarvan. Hoor. Er waren echt al genoeg tegenstanders. Alleen had je toen niet zo'n breed orgaan als social media, waardoor we eindelijk gehoor kregen. Toen ik voor het eerst keer hoorde dat er eindelijk eens een keertje tegenstand kwam aan de Zwarte Piet, dacht ik eindelijk mag ik nu zeggen, weet je, dat ik het eigenlijk helemaal niet zo tof vind. Eindelijk, weet je. En het is niet zo dat het komt door social media, dat ik dat nu denk van, nou, maar eigenlijk vind ik het helemaal niet leuk. Maar wel mede door dat medium is het wel eindelijk worden wij ook gehoord. Ja. Dus het is niet door social media. Ja, blijf even zitten. We gaan even naar de sale. Je wilt een hoorn opstutsen. Heel goed. Zij is even heel kwart. En dan moeten we even zitten. De wacht zit tot de camera bij is. Dus als het even maar de voet erin is, dan kan iedereen die thuis zien. Zij is even waar ze best en waar ze was. Mijn naam is Julia Brunsma en ik wil hier eigenlijk wel even op ingaan. Ik ben eigenlijk heel erg nieuwsgierig vooral van Jim. Wat je gevoel erbij is. Hè? Want we hadden nou de social media. Ik ben even die naam even kwijt. Frank, doe juist aan van nou, het rekt het mij wel. En ik ben eigenlijk wel heel nieuwsgierig hoe dat voor Jim is, voor de vrouw. Ja. Dames, want Marianne ontweek het een beetje. Marianne, zeg eens eerlijk. Ken dat nou eigenlijk nog, Zwarte Piet, met alles wat er omheen zit, ja of nee? Nou ja, het ding is, ik ben net in het fenomeen Zwarte Piet. Ik vind het kwalijk dat witte mensen zwarte mensen associëren met Zwarte Piet. Zwarte Piet is een ding aan zich. En het hele probleem is dat witte mensen zwarte mensen aansjoggen, of nou ja, dat je daar maar associeert worden. Dus het hele fenomeen Zwarte Piet, dat is gewoon een ding. Dat is krek als de kerstman of de paashaas. Dat is gewoon krek als Suske en Wiske. Oké. Ja. Charlene, ben je het daarmee eens? Ja. Vind ik. Even goed in de microfoon, oké? Ik moet zeggen, ik was me, toen ik nog op Curaçao woonde, was ik me niet zo bewust dat ik zwart was. Dus toen ik in Nederland kwam, nou ja, dan word je daarmee geconfronteerd. En soms geef je het gevoel van, ja, je bent zwart.
omdat je in de minderheid bent, dan ga je ook, je gaat erin mee. Je viert Sinterklaas en Zwarte Piet. Nou ja, dat deden we op Curaçao ook. Verder geen probleem. Ik heb zelfs ook als Zwarte Piet verkleed geweest bij activiteit bij een voetbalclub. Maar de laatste jaren, ik ben daar nooit zo mee bezig geweest, maar de laatste jaren, omdat het, de discussies hierover en hoe men ermee omgaat, de haat, die vieze discussies wat hierover op social media. En ik sluit me ervoor af. Ik had zoiets van in november, een beetje zoals het begin, dat het begint, dan sluit ik iedereen met negatieve commentaar of wat dan ook, dan tijdelijk unfriend. Maar is, Charlene, is eigenlijk de tijd voor Zwarte Piet geweest? Ja of nee? Die tijd is geweest. Ja. Het is tijd voor wat anders. Ja, we gaan naar de volgende vraag. Zeg even kwart waar is best? Er was vreegjeworst of zeezeworst? Ik ben Joyce Beukema en ik eigenlijk een opmerking heb over Marjan. Is dat Marjan? Ja. Ja. Inderdaad, het is een paashaas of hetzelfde als Suske en Wiske. Nou, wat ik ben er eigenlijk met mijn Iers, wil ik op een hekje, omdat dus zij stelt het is een karakter en Zwarte Piet ook. Daar ben ik het net mijn Iers, omdat ik denk de paashaas, maar de paaseiden. Maar als ik zucht, vooral als ik zeg hoe het gewoon in Dokkum, hoe een witte Sinterklaas echt heug boven de rest op een paard zit te zwaaien. En de donkere Zwarte Pieten met de cadeautjes uitdelen, staan letterlijk onder hem. Dat vind ik dus heel iets zoals een paashaas of wat. En dat is wat mij triggert en frustreert. Als ik juist naar de documentaire van Sunny Bergman, best van jongs af aan, als blank ben, eigenlijk al lees, ik als donker ben dus, zwart is fout, wit is goed. Marianne, er wordt zijn, het is geen karakter, het is een karikatuur. Dat mag je vinden. Ja. Oké, nou, Ja. dat is het kwarte antwoord van Marianne. Je mag er letter maar even gaan. Frank, voordat we bij die binnen, ben we even hier bij Iris. Dus je gaat even naar reacties op Facebook. Kist even binnen een soort reacties? Heel veel reacties, nog niet heel veel vragen. Het is grappig dat we worden bekeken vanuit de hele wereld. Dus Orlando, of Ontario, Texas, maar ook Sneek en Ureterp. Dus Dat bekende rijtje Texas, Ureterp, Sneek. Ja. Maar neem eens een opmerking die opvalt. Dus nog weinig vragen, maar een opmerking die mij opviel was van Tirsa Gielissen. Die zegt, mis ik nu iets? Een inwoner van Friesland is een Fries ongeacht kleur. Ik zal het wel weer veel te serieus oppakken. Juist, nou, mensen kunnen dus verder nog reageren op de stream van de Omroep. Die is bij Omroep Friesland op Facebook te zien en ik bij Iepen Up op Facebook te zien. Frank, daar woest nog wat zeggen. Nou, ik hoop gewoon dat we vanavond één stelling kunnen ontkrachtigen met z'n allen. Dat we met z'n allen erover eens kunnen zijn. Weet je? Dat Zwarte Piet een blanke man is die door de schoorsteen heen gaat. Egaal zwart eruit komt met kroeshaar. Rode lippen. Schone kleren. En zelfs in de jaren 90 had hij geloof ik ook nog een Surinaams accent. Ik hoop dat we nu in ieder geval met z'n allen erover uit kunnen zijn. Weet je, dat sowieso gewoon niet kan. Oké, geen smoesjes meer. Jongens, we kunnen straks nog meiden. Grut applaus voor die panel. Ja? Frank, Charlene en Ramiro. En ja, we gaan naar onze muzikale gast. Ben we super blij mee. Alvast een applausje voor Shirma Rouse. Is dit behind? Nee, doe je juist niks, maar ging in gang. Ja. Ja, Shirma Rouse, dames en heren. Even een paar vragen. Hit me. Hit you. Je hebt wel eens gezegd dat jij elke 2 weken racistische uitingen naar je hoofd kreeg. Nou ja, nu is racisme echt een hot topic. Wordt het beter? Wordt het erger? Wat voor ontwikkelingen merk jij? Nou, ik denk dat het sowieso goed is dat we mensen er bewuster van zijn en worden. Want het gaat alleen niet om op straat, maar ook op de werkplek, op school. Dus het is sowieso essentieel dat we het erover hebben. Alleen mensen worden zo boos, omdat het
eindelijk, je krijgt de kans om eigenlijk te laten weten waar je doorheen gaat. Maar eigenlijk moeten we meer gaan kijken naar jou laten weten wat het met mij doet. Als je mij een piepneger noemt of een noem maar op. Oké, dus je ziet, er zit beweging in de zaak. Ja, ik denk dat het wel goed is. We moeten allemaal bewust van zijn dat woorden kracht hebben. En op alle vlakken. Niet alleen op je kleur, maar op alles. Goed, terug naar je muziek. Jij bent bezig met een theatertour. Volgens mij hebben wij een filmpje daarvan. Ja, we gaan even kijken hoe die tour eruit ziet. Dat is nogal spectaculair. Oh, oh. Ja, ja. En mensen die het op Facebook en de stream zeggen, we moesten het loert even voortdraaien, want oors keilt Facebook u ze weer af. We moesten op de uitzending even je geluid wegdraaien, want anders haalt Facebook het eraf, weet je wel, vanwege in verband met rechten en zo. Dus, ja, goed. Waar ben je op dit moment te zien? Ik ben in theaters door heel Nederland. Ik ben tot en met 19 mei ben ik bezig. En ik kom ook hier in de buurt in Alkmaar, sta ik sowieso, dat ik uit mijn hoofd weet. In de buurt in Alkmaar? Jongens, bijna West-Friesland. Het is toch West-Friesland, toch? Het is toch West-Friesland? Dat is een dingetje. Is dit een dingetje hier in Friesland? Okay. Ja, dat is wel wezenlijk iets anders. Oh, ik snap het, dat snap ik. Maar het is in Nederland nog steeds, jongens. Niks aan de hand. Jee. Ja, niks aan de hand. Top. Hey, wat ga je voor ons zingen? Nou, ik dacht, ik doe gewoon even 2 liedjes uit de show. En als jullie het leuk vinden, misschien doe ik nog iets extra's. Je weet maar nooit. En we doen 1 nummer per keer, hè, want je komt nog een paar keer terug hierna. Ja, je mag nog een keer zo meteen. Oh, oké, dan is het relaxed. Oké, dan doe ik 1 liedje. Yes. Goed, Sherma Rouse, dames en heren, applaus. Ik heb een hele mooie jonge dame bij me, een goede vriendin van mij, Abigail Martina. Looking out on the morning rain, y'all. I used to feel uninspired. And when I knew I had to face another day, oh Lord, it made me feel so tired. Hey, before the day I met you, my life was so unkind, but you're the key to my peace of mind. You make me feel, come on, help me sing it. You make me feel, hey, you make me feel like a, woo. All right now. And when my soul was in the lost and found in your word, oh, you came along to claim me. I didn't know what was wrong with me, boy, until your kiss, until you helped me name it. Oh, now I'm no longer doubtful of what I'm living for. And if I make you happy, I don't need to do more. You make me feel, hey, you make me feel. Oh, man, yeah. Come on. Oh, baby, what you done to me, oh, you make me feel so good inside, oh, and I just wanna be, hey, so close to you. You make me feel so alive. You make me feel
Sherma. Abigail, fantastisch. Tot zometeen. Dan horen we meer. Sherma, ik had kippenvel en het is in het Fries piekenvel. Ik hier piekenvel. Yes. Ik steer hier ondertussen bij Mirka. Mirka, vertel even heel kwart waar je bist en waar je dost. Ik hoor hem wel even beter. Jammer. Ik ben Mirka Antalovic en ik ben directeur van het Kenniscentrum Discriminatie en Diversiteit in Leeuwarden. Ja, en hoe heet dat? Toomba. Ja, Toomba. En we doen het zaakmeesken, dit doen we wel vaker. Dit is een power college. Dus in hele kwartier krijg je een heel soort te witten. Daar kun je zien wat het stoer had. De slides, die beginnen Marianne. Bedankt voor het gewoon pieltje naar beneden. Mirka, brandlos. Nu mag ik hem wel vast. Oké. Nou, ik ga vanavond iets vertellen over vooroordelen en over het meldpunt. Zoals jullie kunnen zien heeft ieder voordeel zijn nadeel. Vooroordeel. Toomba is het kenniscentrum van discriminatie en diversiteit. Wij zijn op Ewal 56 in Leeuwarden. Wat doen wij? Wij behandelen klachten over discriminatie in Friesland. We registreren ze, brengen 1 keer per jaar een monitor uit die we naar de gemeente en naar de politici sturen. En uiteindelijk komen ze zelfs in Genève terecht. We geven voorlichting, training en advies en hebben 3 of 4 keer per jaar overleg met politie en justitie. Nou, vanavond hebben wij al wat gehoord over beeldvorming. Van gaat het bewust, gaat het onbewust? En vooroordelen en stereotypen. Nou, stereotypen hebben we net gezien. Even terug. Stereotypen hebben we net gezien. Je hoort heel vaak, donkere mensen kunnen goed zingen. Nou, werd vanavond bevestigd, zo net. Vooroordelen hebben we allemaal, maar ze gebeuren bewust of onbewust. Ik ga even snel met jullie door een aantal slides. Dus als jullie die kant op willen kijken, waar denken jullie aan bij deze? Feminisme, vrouw. Volgende. Meisjes. Lief, roze, zoet, mama spelen. Waar denk je hierbij aan? Een man, een jongen. Stoer hoor, lijken op papa, op de motor. Verder. Als ik zeg Bassie, wat roepen jullie dan? Even klikken. Klikken. Ja. Bert. Tom en Suske en Wiske. Ja. Hebben wij dit boven op de zolderkamertje zitten leren? Nee. Dit is ons gewoon aangeleerd. Ingeprent. Ook deze. Luister even. Oh, even terug misschien. Even. Ja, naar een pijltje beneden. Een A. Niet aangepast aan het leven in de maatschappij. Een allochtoon? Een allochtoon? Doet zij dit bewust? Nee, zij doet dit niet bewust. Ze moet onder druk presteren, dus zij laat haar instinct spelen. Ze heeft zo vaak gehoord, allochtonen niet aangepast, allochtonen niet aangepast. Telegraaf staat er dagelijks vol van. Dus wat roep je als je zegt niet aangepast aan de maatschappij? Allochtoon. Kun je dat voorkomen? Heb ik vaak de vraag gesteld gekregen. Ja, moeilijk. Je moet je daar bewust van zijn, hoorde ik ook net iemand zeggen. Je moet gemotiveerd zijn om het te willen veranderen. Want heel vaak zeggen mensen, nou, ik hoef het niet te veranderen, want ik krijg het altijd bevestigd. Want dat klopt. En je moet ook mogelijkheid hebben. Deze mevrouw had geen mogelijkheid. Zij moest heel snel onder druk presteren. Dus dat is heel lastig. En in Friesland hebben wij nauwelijks discriminatie. Dat blijkt uit cijfers. Als je kijkt naar onze cijfers, hebben wij eigenlijk heel weinig discriminatiemeldingen, want wij discrimineren hier niet. Wat denken jullie? Gebeurt dat of gebeurt het niet? Ja. Maar meldingsbereidheid is daarbij heel laag, merken wij. Ik heb vanavond overal posters opgehangen en voor jullie, als jullie wat weten of iets hebben meegemaakt, het is heel belangrijk dat wij dat horen krijgen, want niet gemeld is niet gebeurd. Jullie kunnen bij mijn collega terecht als jullie straks een voorbeeld willen melden. Dit zijn een aantal meldingen uit Friesland. Kunnen jullie kijken, een piek is in 2014, maar dat komt door Wilders-meldingen. Bedankt, meneer Wilders. Volgende. Dit is op huidskleur en afkomst. Dit is nog steeds 50 tot 60% van de meldingen bij ons gaat over racisme. Nou, dat blijkt ook
landelijk is dat ook het hoogste aantal. De volgende. Nou, zou nog eentje moeten zijn. Nou ja, dat zat er niet tussen. Nou, ik bedank jullie. Juist, Mirka van Toomba. En nog even voor de meesten thuis op de stream. Als je me een vraag gaat, je hebt heel soort opmerkingen, maar als je me een vraag gaat, stel hem ook, want dan komt er misschien wel een uitsturing. Maar Janne, waar hast je de Bibi? Ik heb naast mij zitten Steven Brunswijk, ook wel bekend als de Brabo-neger. Ja. Ik kom even een beetje meer naar het midden. Inderdaad, applausje voor de Brabo-neger. Voor de mensen die jou niet kennen, we hebben een introfilmpje. En dan moet ik zelf klikken natuurlijk, ja. En dan moet hij nog een keer, denk ik. Ja. Hallo iedereen. Hallo meesten. Hallo. Mijn naam is Steven Brunswijk, oftewel de Brabo-neger. En ik geef mijn ongezouten mening over alles wat los en vast zit. Kijk, ik ben niet allemaal van het politiek correct zijn. Savannah, met alle respect, je was mijn negerin, weet je wel. Maar je begint zo'n janker te worden, man. Oh, alsjeblieft. Houden en bedankt. Tot nu toe zat ik lekker veilig in mijn autootje, mijn mening te verkondigen. Maar vanaf deze jaar ga ik de confrontatie aan. Aan de kant, beetje, negers gewoon eraan. Maar er zijn geen negers hier, hè? Vrijwel deze. Eerlijk zeggen, ik ga allemaal dingen doen die alleen blanke meesten doen. Naar een Oktoberfest. Ski, kamperen. In de Brabo-neger verkaast. Nou, dat lijkt me voldoende introductie. In een Brabo-neger verkaast, als ik me niet vergis, daarin doe jij allemaal dingen die witte mensen doen. Wat beweegt je in vredesnaam om dat te gaan doen? Witte mensen doen rare dingen. Ja, toch hè? Witte mensen houden van rare dingen doen. Als je in films kijkt, dan zie je altijd, kijk, een zwart persoon, je ziet een steegje, donker, je moet daar niet naar binnen. Zwarte mensen zullen zeggen van, oké, we don't go there. Maar witte mensen, oh, wat zou daar zitten? Nee, de dood, dat zit daar. Maar toch, witte mensen houden van nieuwsgierigheid, toch? Ja, nou ja, goed. Maar jij gaat dus dingen doen die witte mensen deden, Oktoberfest en dat soort dingen. Nou moet ik heel eerlijk bekennen, ik ga wel naar tentfeesten en zo. Deed jij geen witte mensen dingen? Nee. Tentfeesten, je krijgt vieze schoenen. Dus, Ja, je krijgt vieze schoenen, je zit met je enkels in de blubber. Ze gooien met bier inderdaad. Wat nergens op slaat. Het kleine beetje wat erin zit, gooi ze weg. Waarom? Je kunt het net zo goed opdrinken. Zie, rare shit. Ja, oké. Dus als ik het goed begrijp, deed jij geen witte mensen dingen omdat je het gewoon simpelweg raar vond. Veel dingen zijn raar, dus ik wilde weten, waarom gaat iemand na een heel jaar werken bijvoorbeeld, een camper pakken en ergens kamperen en met een wc-rol onder je arm? Dat kan toch niet? Je hebt het hele jaar hard gewerkt, dan wil je toch een lui, lekker zonvakantie. Maar nee, je gaat extra afzien om even te voelen hoe... Back to basic. Waarom? Ik weet al hoe dat komt. Witte mensen hebben nooit slavernij gekend. Daarom gaan ze die shit doen. Denk je echt dat dat de achterliggende reden is? Waarschijnlijk niet bewust van ze, maar onbewust is dat de reden. Kijk, ik heb het zelf ook niet meegemaakt, mijn voorouders wel. En mijn ouders die kwamen niet. Mijn vader moest fucking hard werken. En die werd gediscrimineerd, die werd racistisch behandeld, maar had een doel. Hij moest al zijn kinderen naar Nederland halen. Dus hij wist hoe het is om af te zien. Maar witte mensen die weten niet hoe het echt... echt afzien... Als je behandeld wordt op een bepaalde manier, dat kun je niet vergelijken, man. Kijk, en ik heb van mijn vader meegekregen om trots te zijn op mijn huidskleur. En al die humor die ik breng en shit, mensen denken, ik praat voor witte mensen, dat is het niet. Mijn vader heeft mij geleerd, I'm black and I'm proud. Say it out loud, I'm black and I'm proud. Dat is mijn ding. Dus eigenlijk doe jij witte mensen dingen om te laten zien hoe trots je als zwart persoon bent? Ja, eigenlijk wel. En het is een bepaalde... Het is mijn humor, je moet het kunnen zien, humor die ik breng. En tuurlijk zijn er veel mensen die roepen, ja, hij doet het om te chockeren of wat. Maar als je ziet precies wat ik doe, dan ga je zeggen, ik heb bijvoorbeeld van Appa of mensen die ook bekend in de media zijn, die hebben bijvoorbeeld tegen mij gezegd van, zo, wat jij doet is wel bruut. En dan moet je wel in kunnen zien wat ik doe. Ja, want ja, je moet wel kunnen inzien wat je doet. Vooroordelen en racisme, daar heb je ongetwijfeld mee te maken gehad. Zeker heb ik daar mee te maken gehad. Alleen wat ik net al zei, I'm black and I'm proud. Ik zie het altijd als een... ik heb een keer meegemaakt dat een blank persoon, een wit persoon, zei tegen mij, ja, je bent gewoon een aap, wil je een banaan, klim in een boom of zo. Dus ik zei tegen hem, ja, ik lijk inderdaad op een aap, ja. Maar goed, als ik naar jouw huidskleur kijk, lijk je meer op een varken. Dus ja, het is de vraag wat je dan liever zou willen zijn. Een gorilla, beschermd diersoort, silverback gorilla. Ik heb nog nooit tijdens Animal Planet een zilverrug zien
gezien in zijn groep. En dat er een tijger voorbij liep en die tijger zei, die ga ik eens vatten. Want die tijger, die weet, wordt een hele zware kluif. Ja, dat wordt inderdaad een hele zware Ja, kluif. dat is mijn ding, snap je? Hele andere vraag, maar wanneer ontdekte jij dat dit werkte? Wanneer al- ontdekte jij dat dit wel eens op YouTube en op Facebook een succes zou kunnen worden? Nooit. Ben ik nooit mee bezig geweest. Was gewoon mijn ding, mijn Je humor. hebt ongetwijfeld een moment gehad dat je dacht, verrek. Ze lachen erom, ze klikken hem aan, views. Nee, echt niet bewust. Nee, het groeide aan het begin werd professioneler, maar ik was nooit bezig met views. Tot de dag van vandaag niet. Ik zeg dingen en mensen kijken die shit, maar ik ga nooit... als ik me ergens aan stoor, bijvoorbeeld, ik heb laatst een filmpje gemaakt over dat hele René van der Gijp transgender gedoe. Daar heb ik een filmpje over gemaakt. En ik zeg het omdat ik me er ergens aan stoor, maar niet om views of wat dan ook te halen. Oké, want je zegt dus dingen omdat je je ergens aan stoort. Dat hele racisme-gedoe is nu echt een hot topic en zo. Ik neem aan dat jij je daar ook wel aan dingen stoort. Wat vind jij dat jouw rol is in dat racisme-debat? Ik denk wit en zwart dichter bij elkaar brengen, maar vooral om mensen te laten zien, wees trots op waar je vandaan komt. Want vaak is het bij de persoon die racistisch is het toch een mate van onzekerheid. Kijk, als je naar een wit persoon kijkt die heel racistisch is, ik zeg altijd, lippen worden vergroot, de kont die er wordt ingespoten, ze gaan op de zonnebank. Waarom? Omdat ze op ons willen lijken, zeg ik altijd. Kijk naar Shirma, prachtige vrouw, die heeft al die dingen al. Snap je? Die hoeft niet in te spuiten of volle lippen. Maar de racistische witte persoon, die wil zo graag op een donker persoon lijken, dat hij dat niet kan krijgen. En doordat hij het niet kan krijgen, haalt hij ons maar onderuit. Maar ik trap niet in die truc. Dat is het. Oké. Ik vind het een heel mooi moment om te zeggen dat er vragen uit de zaal binnen of opmerkingen voor Steven. Iemand? Stel ze gerust. Oh, hier. Ja. Stel je even voor en wat is je vraag? Mijn naam is Magan en ik heb een vraag van... hoe komt de naam van Brabant Neger? Hoe die naam komt? Ja. Die heb ik niet zelf bedacht. Ik zat in de auto en we verkochten alarmsystemen. Alleen verkopen. Nou, witte mensen kopen geen alarmsysteem van een donker persoon, blijkbaar. Maar, het is anders. Ik zat in de auto en er was een Surinaamse jongen uit Rotterdam. En die zei, dat Brabants accent voor jou is grappig. Kun je iets in het Brabant zeggen? Nou, dat had ik gedaan. Toen zei hij tegen mij, mag ik het op internet zetten? Ik zeg, je doet je ding maar. En toen heeft hij het erop gezet en de naam Brabo Neger. En die is toen meegenomen door heel de jaren heen. Maar die naam heb ik zelf nooit gekozen, snap je? Daar ben ik nooit mee bezig geweest. Maar nu merk ik dat het een grotere brug is dan een overeenkomst tussen wit en zwart. Want als ik niet alleen aan de donkere kant, maar ook aan de witte kant, als ik bij Boulevard zit of bij Pauw of bij Jinek, dan merk ik gewoon dat ook de witte kant problemen geeft. Dus die naam die gaat door de jaren heen of dit jaar al verdwijnen. Niet omdat ik ervoor kies om te zwichten voor een kleine groep die altijd zeurt om die naam. Maar puur om een brug te zijn tussen wit en zwart. Daarvoor wil ik het. Kijk, Kenny B bijvoorbeeld is een superfan. Een neef van mij die zegt, jouw humor is top. En die naam minder. En voor dat soort mensen wil ik het juist doen. Maar dat is wel nieuws, dames en Ja. heren. Dat is de naam Brabo 9 gaat verdwijnen. Dat was in Iepen Up Live, ANP, schrijft u maar over, Telegraaf, et cetera. Maar Steven, ik heb nog een vraag voor jou. Zeg, ja, ik ga niet naar tentfeest, noem maar op, maar je komt uit Tilburg. Dus carnaval, deed je daar wel aan? Zeker, maar dat doen we niet in de tent, gewoon in de kroeg. Ja, maar ik heb, met alle respect, ik heb 1 keer mijn kistjes met stalen neus aan iemand uitgeleend. Ik was snel van allerlei concerten geweest. Die waren 1 keer op carnaval, ze waren helemaal aan stront. Dus het gaat daar ook net zoals die tenten natuurlijk. Ja, dat klopt. In die kroegen gaat het er wel smerig aan toe, dat klopt. Maar nog steeds is het beter een harde vloer als zand In en een tent, water in een en tent shit liggen in ook een goede tent. harde vloer. Hey, en Steven, heeft hout. jouw adremheid en jouw humor heeft ook te maken met je werk? Want je bent beveiliger, je hebt ook bij de deur gestaan, portier geweest. Krijg je daar zo gedurende de nacht, niet alleen van witte mensen, maar van eigenlijk alle kleuren en mensen die zijn, krijg je daar ook van alles naar je hoofd, waardoor je misschien van je af laat glijden of snel terug kan praten? Zeker. Ik ben 10 jaar horecaportier geweest en ik heb van alles naar mijn hoofd gekregen. Maar de meest mooie vond ik wel, dat er was een groepje boeren op straat en die kwamen op me afrennen, of althans rennen. Ze waren op straat en je hebt de ongeschreven regel als horecaportier, als je de straat op kijkt en je ziet jongens al schreeuwen naar meisjes, hey, pst, pst, pst. Een beetje agressief reageren naar andere jongens. Die jongens moet je niet binnen hebben, want ze reageren hetzelfde binnen. Die jongens komen naar de deur, waren echte boeren. En hij zegt, ja, ik betaal voor de hele groep. En ik zeg, nee dan, dat gaan we niet doen. Ik heb jullie buiten gezien, dus dat gaan we niet doen, man. Hij zegt, wat is dit nou? Dit is omgekeerd racisme. Ik zeg, ik wist dat racisme 1 kant op werkte. Maar oké, als jij het zegt. Ik heb hem niet binnengelaten. En die jongen werd agressief en boos en zwarte aap, dit, dat. Maar ja, dat is die onzekerheid die weer naar boven komt bij hem. Maar I don't give a shit. Ja, I'm black and I'm proud. I say it out loud. Yes.
Hier nog een vraag. En zeg even wie je bent en wat je vraag is. Ja, mijn naam is Carlos en ik woon ook in Friesland. Ja. Nee, even, ik vind je heel grappig. Ik moet heel erg om je lachen. Ik ken je video's ook. Alleen ik kan ook begrijpen dat die mensen zijn die, wie ben je? Nou, dat weten we nu. Maar ik heb 1 vraag. Want ik vind, je hebt nu heel veel volgers natuurlijk en heel veel bekijks. En je hebt ook eigenlijk de power, zeg maar, om heel veel mensen te bereiken. En dan vraag ik me altijd van die mensen af, van, wat is nou je doel? Heb je je doel nog voor ogen? Want ik zou het persoonlijk heel mooi vinden dat je heel veel mensen aanspreekt. Jij hebt die power nu. Maar wat kan je ons... Wat zou je willen dat hij dan zegt tegen al die volgers? Want daar gaat het eigenlijk om. Je hebt eigenlijk een soort suggestie. Wat zou je hem willen suggereren? Ja, kijk, ik heb mijn eigen visie op dit soort dingen. Ik heb zelf een kleurtje, ik ben geadopteerd. Hè? Ik heb Fries opgevoed. Maar ik hoor heel vaak neger en wit. Maar het maakt ook wel degelijk uit waar je vandaan komt, welk land. Want ik kom uit Brazilië. Maar hij heeft net gezegd, Brabo-neger naam verdwijnt. Dus Carlos, komt to the point. Wat zou je graag willen dat hij zijn volgers meegeeft? Want volgens mij heb jij het al in je hoofd zitten wat je eigenlijk zou willen dat hij gaat doen. Ja, ik hoop dat hij ons kan verbinden. Ja, dat witte en dat zwarte eigenlijk. Ik hoop dat jij gaat opstaan en een manier vindt om te zeggen van... Hey, wees bewust ook van elkaar, van beide kanten. Ja, klinkt stom, maar je bent een soort van kruisbestuiving nu. Ja, ben jij de linking pin tussen wit en zwart in de overhitte discussie? Nou, de linking pin wil ik niet zeggen. Er was net een discussie over Zwarte Piet. Kijk, ik snap de discussie niet. Waarom? Ik zeg altijd, als land zijnde heb je een verleden gehad in de slavernij. Laten we niet lullen, geen bullshit, want ik ben heel simpel. En mijn humor is altijd duidelijk en straight. Je hebt als land zijn een verleden gehad in de slavernij. Vervolgens komt er een traditie. Oké, een feest, prima. Als je op YouTube gaat kijken en je laat de intocht van Sinterklaas zien, dan zeggen alle mensen, alle landen, dit is fucking racist, man. Ik zeg altijd, als ik tegen andere mensen zeg van, mijn onderlip is niet zo dik, maar de rest van Nederland zegt, je onderlip is best dik, man. Dat betekent dat mijn onderlip een beetje dik is. Dat betekent het. Wat ik daarmee wil zeggen is, dat het gevierd wordt in Nederland, I don't give a shit. Het boeit me niet, want ik leef mijn eigen leven. Maar, we moeten elkaar geen mietje noemen, zeg ik altijd. Het wordt gevierd in Nederland, maar luister, als je als land zijnde al dat verleden hebt gehad, je wilt als een land en verbindend zijn, multiculturele samenleving. Die beelden op de koets, die moeten al verdwijnen, want je wilt verbindend zijn. Gouden koets, hè? Ja. Die gouden koets, dat is 1. En 2, je kan niet een witte man op een paard zetten, waar mensen die op een donker persoon lijken, door hem heen laten dansen en een klusje laten doen. Het is geen hogere wiskunde, man. Oké, maar kan jij, even kort, zou jij iets voor voelen om proberen de linking pin te zijn? Gewoon even ja of nee, want we zijn door de tijd heen. Maar zou je dat willen? Zou je die rol willen? Dat probeer ik wel te zijn, ja. En ik probeer altijd te zeggen, ik snap de witte kant ook, want Nederland verandert in een rap tempo, heel snel, dus ik snap het. Maar je moet openstaan voor verandering. En die verandering wil ik teweeg brengen door mensen te laten zien. Wees trots op waar je vandaan komt. Of je nou transgender bent, of dat je wit, zwart, groen, geel, I don't give a shit. Maar of Fries. Of Fries. Juist, goed. Brabo-neger. Steven Brunswijk, ex-Brabo-neger. Blijf nog even zitten, want wij gaan naar de volgende gast. Die is hier, Ponk. En nou, stel jezelf even voor. Wie heb ik hier bij me? Doen we even deze microfoon. Orlando Uitenwerf. En Orlando, jij hebt ook een bijnaam. En die is Zwarte Jannes. Hoe kom je aan die naam? Ja, dat komt meer door het Nederlandstalige zingen. Ik ben best wel een beetje onder de indruk van dit allemaal. Oh, hoezo? Nou ja, ik hoor al die verhalen en ik heb zelf heb ik daar weinig mee te maken. Je woont in Klasinaveen of Emmen? Ja, Emmen. En ik heb meer mensen die mij altijd steunen. En dat komt misschien ook dat ik hier niet geboren ben, maar wel in Suriname. En dat ze misschien op jongere leeftijd meer mee hebben gemaakt. Ik maak alleen positieve dingen mee, moet ik eerlijk zeggen. Nou, dat is ook fijn om te horen. Misschien zou je even willen klikken, even door. Want we gaan even kijken naar hoe een van jouw laatste singles. Juist, ja. Heel goed. Duidelijk een piratenclip, om het zo te noemen. Opgenomen in een café met het publiek. Heb jij veel wit publiek? Ik heb alleen maar zowat wit publiek, om het zo te noemen. Ik vind het best wel een beetje stom tussen dat wit publiek, zwart publiek. Iedereen vind ik eigenlijk een beetje gelijk. En we zijn gewoon allemaal mensen. En ik zie dat niet zo van wit publiek of zwart publiek. Ik zie hier alleen maar leuke mensen en enthousiaste mensen. Dus dat is voor mij het belangrijkste. En die bijnaam Zwarte Jannes vind je ook niet... Kijk, er wordt geklapt, heel goed.
Klopt, jullie zijn ook allemaal heel erg leuk. Jij zeker, die daar klapte. Maar vind je niet misschien de naam Zwarte Jannes toch een beetje een soort karikatuur? Of glijdt het bij je langs? Nou, weet je wat het is? Heel veel mensen kennen Jannes. En ik ben zelf een liefhebber van zijn muziek. En ik begon dat een beetje na te bootsen. En op een gegeven moment hebben mensen gezegd... Nou ja, weet je, je hebt de echte Jannes, dat is een blanke man. En je hebt de donkere Jannes. Nou, en door die reden heeft men mij die naam gegeven. Alleen, ik probeer op mijn eigen naam, zeg maar, muziek te maken. Alleen, het lukt niet. Want mensen hebben meer trek in Zwarte Jannes. En treed je veel op als Zwarte Jannes? Ik ben eigenlijk weekend op pad. En als je tegen iemand zegt, nou, Orlando die komt hier vanavond, dan zeggen ze wie? En hij zegt, Zwarte Jannes komt hier, nou, dan loopt het hele dorp leeg. Nou, we gaan luisteren naar het nummer Griekenland van de Witte Jannes door Zwarte Jannes. Applaus! Dat is een Bravo 9. Jij ook, hè? Ik wil niet van je dromen wil ik niet. Ik wil niet aan je denken, want dat doet me veel verdriet. Ik kijk niet naar die foto van ons twee daar aan het strand. Tot wij daar samen lagen in mooie Griekenland. Maar ik wil jou terug. Ik wil naar Griekenland. Ik wil de zon weer op mijn hart. Ik wil naar Griekenland. Want bij jou voel ik me daar. Oh mijn meisje, ik hoor bij jou. En als ik hier bij je ben, word jij me vrouw. Zal ik voor haar zingen? Zal ik voor haar zingen? Zal ik voor die lieve schat zingen? Hoe lang moet dit nog duren, voordat ik weer bij jou kan zijn? Altijd eenzame uren, ze doen me steeds meer pijn. Ik wil er niet aan denken, wat jij zo neer mij moet. Misschien heb jij een ander, en jij mij niet meer moet. Maar ik wil jou terug. Ja, dan gaan we met die handen wel in de rem. Ik wil naar Griekenland. Ik wil de zon weer op mijn huid. Ik wil naar Griekenland. Want bij jou voel ik me daar. Oh mijn meisje, ik hoor bij jou. En als ik hier bij je ben, word jij mevrouw. Ik wil naar Griekenland. Ik wil de zon weer op mijn huid. Ik wil naar Griekenland. Want bij jou voel ik me daar. Oh mijn vriendje, ik hoor bij jou. En als ik hier bij je ben, word jij mevrouw. Ik wil naar Griekenland. Ik wil de zon weer op mijn huid. Ik wil naar Griekenland. Orlando! Dankjewel, lieve mensen. Fantastisch. Dankjewel. Zwarte Jannes. Applaus. Voor al uw, Sint Steven, voor al uw tentfeesten. Ja. Bij mij gekomen, dames en heren, applausjes even stiekem erop gekropen. Andrew Makkinga. Andrew, welkom. Goeion, Alleje. Zeg ik het goed? Goeion? Goeion, Alleje. Ja, Goeion. Oké, goedenavond. Ik probeerde mijn Fries. Ja. Andrew, waar kennen we jou van? Van Radio 6, NPO, Lagerhuis. Je bent eigenlijk media en in de media verschijnen en daar jezelf zijn. Is eigenlijk jouw werk, toch? Grotendeels. Oh, ja, zoiets. Ja. En, maar jij woont nu in Rotterdam. Yes. Maar je bent opgegroeid in Grun. Dat ligt net even iets anders. Ik ben op 9 december 1982 geboren in Oeganda. Maar mijn moeder was wat ze hier vroeger een bommoeder noemden. Bewust ongehuwde moeder. En die kreeg 2 kinderen. En werd verliefd op een Nederlander die uit Enschede kwam. En na zijn studie economie aan de Rijksuniversiteit Groningen... Het was volgens mij uit met zijn vriendinnetje. Ik denk dat dat het ook een beetje was. Dacht, ik wil hier weg.
Hij ging bij het Tropeninstituut destijds in Amsterdam Pidgin English, dat spreken ze in Kameroen. Die taal ging hij leren en hij ging naar Afrika. En in dat Afrika werd hij verliefd in Oeganda toen hij daar werkte. Op die vrouw met 2 kinderen, mijn moeder. En daarna ben ik met mijn zusje en mijn moeder en mijn vader Rob Makkinga, dat is trouwens een Fries dorp. Die mensen zijn uit Friesland zo Overijssel naar Enschede gegaan, maar dat is een ander verhaal. Zijn we naar Nepal gegaan en van Nepal zijn we naar Soudaan verhuisd. En toen brak de Golfoorlog uit en toen ben ik met mijn moeder en mijn zusje naar Hengelo gegaan. Dat is bij Enschede en de buurt, en Deventer en Almelo. En vandaar zijn we naar Groningen gegaan, in een dorpje Winsum. En daar heb ik geleerd dat het Gronings volkslied van Lauwe Zee tot Dollartouw. Jullie kennen het niet. Jullie praten alleen maar Kennen wij Fries. niet. Jullie Ja. En toen ben ik naar Amsterdam gegaan. Ja. Anne Schoutmeer. Ja, het gaat lekker. Ja. Het is mooi om te zien. Wat vind je van deze avond hier? Want jij doet veel van dit soort avonden, om het zo maar even te noemen, in de Randstad. Sowieso is het... ik vind het goed dat het er is. Wat me opviel toen ik hier binnenkwam... Want ik kwam als kind wel eens in Dokkum bij mijn tante Kobi en ome Thijs. En weet je, dan leer je dus iets van Friesland kennen. En omdat ik op zoveel plekken in Nederland heb gewoond... de Friesen, jullie zijn wel een apart volkje. In de positieve zin, de taal bijvoorbeeld vanavond. Of je spreekt Fries, of je doet niet mee. Snap je? Gronings kun je een beetje accent, Amsterdams ook een accent, Rotterdam een beetje, Brabant, Limburg wordt moeilijk. Maar Friesland is echt like, we don't give a fuck. Fries, of je doet niet mee. En dat merk je wel aan vanavond. Als je de taal niet spreekt, dan ben je eigenlijk al buitengesloten. Daar begint het, bij binnenkomst. Voelde dat zo? Nou ja, ik kom natuurlijk van buiten naar binnen. En dan hoor ik, hoe heette die jongen die in de tentfeesten zat? Ja, Ramiro. met je bril op. Omdat ik hier wat vaker ben geweest, kon ik horen dat bijvoorbeeld hij zei dat hij vroeger zwarte werd genoemd. Maar dan moest hij bewijzen dat hij een zwarte was die wel Fries kon. Uh-huh. En dat vind ik een pijnlijk ding. Ja. Ik merk dat het maakt niet uit hoe goed je de taal spreekt, zoals hij. Er zijn nog steeds mensen in Friesland die naar hem refereren als zwarte. En misschien zelfs wel als hij naar het toilet is, blijft toch een zwarte. Begrijp je wat ik bedoel? En onze presentatrice vindt Zwarte Piet wel een ding, maar ja, iedereen moet er ook even bij zeggen dat ze de anderen ook wel begrijpen. En het doet mij heel erg denken aan toen ik in Groningen op voetbal zat. Ik heb het verhaal wel vaker gezegd. Dan moesten we wel eens voetballen tegen Bedum of tegen een ander team. En dan werd er gezegd, als ik op het veld stond, kijk die zwarte! En dan zei die zwarte die heeft ook een rugnummer. En dan was het matten. Of aan mijn oma Makkinga bij de flat in Enschede. Dan zeiden de andere oude mensen op de flat, die zeiden... Oh, misschien, dat zijn de zwartjes van Johanna. De zwartjes van Johanna Makkinga. En dan zeiden ze, dat bent geen zwartjes, dat zijn geen zwarte. Dat bent mijn kleinkinderen. Dat zijn mijn kleinkinderen. Dus mijn oma, witte oma Makkinga, was misschien wel net zo'n vrouw geweest die op de balustrade overheen keek en zei, dat bent de zwartjes van die en die. Maar waren het niet dat haar eigen zoon thuis kwam met een zwarte vrouw, met zwarte kinderen, waardoor het leven haar dwong om het op te nemen voor een vorm van microagressie, zoals je dat noemt. Een kleine vorm van racisme. En als je kind bent, sorry dat ik zo lang praat, maar als je kind bent en je maakt constant dit soort dingetjes mee, dan is dat best moeilijk. En wat is er moeilijk aan en hoe leer je daarmee dealen? Hoe ga je dat goed maken in jezelf? Hoe deal je daarmee? Nou ja, ik heb het geluk dat ik een bijzondere opvoeding heb gehad en veel plekken in de wereld heb kunnen zien. Maar hoe deal je daarmee? Zal ik je een eerlijk antwoord geven? Graag. Er is niet zo makkelijk mee te dealen. Want het ligt niet aan mij dat mensen zo doen. Snap je? Dat is ook wat mij is opgevallen de afgelopen tijd rondom de discussie en racisme. Het feit dat een vrouw als Sylvana Simons gewoon zegt wat ze vindt over racisme en dat wij daar als heel Nederland over haar heen vallen, heeft te maken met dat ze een vrouw is, maar ook dat ze een zwarte vrouw is. Het heeft te maken met het feit dat heel veel jongens en meisjes wel over Bonifatius les hebben gekregen op school, maar niet over de miljoenen Afrikanen die met een bootje van Afrika naar Amerika zijn verscheept. Snap je? Het heeft daarmee te maken. Het heeft ook te maken met het feit dat toen slavernij plaatsvond, zaten wij hier in Nederland, wij zeg ik, de mensen in Nederland, die maakten dat niet mee. Dus je moet je voorstellen, je bent in de tijd van slavernij en er worden ergens op de wereld
mensen van de ene naar de andere kant verscheept. En daar hebben wij dan als Nederland aan verdiend. Ja, de mensen destijds wisten er niks van. Laat staan dat de mensen nu beseffen dat het nog maar 150 jaar geleden is voor sommige mensen. Snap je? Dus ik heb het eigenlijk allemaal over dingen waar ik zelf niks aan kan doen. Het is het failliet van de samenleving dat we er niet in zijn geslaagd om in de afgelopen 100 jaar, en de afgelopen, laten we zeggen, 20, 30 jaar, scherp te zijn op het bijbrengen van de lessen uit het verleden, zodat we op dit moment in het heden iets beter om kunnen gaan met de nieuwe samenleving die we hebben. Ja, hoe de discussie over racisme is heel veel aanwezig. Ja. Worden kampen, heb ik soms het idee, omdat ik uit bijvoorbeeld een gemixt gezin kom, is het niet zo dat ik word gediscrimineerd, maar omdat mijn broertjes en zusjes zijn waar ik ben opgevoed, voel ik die pijn ook eigenlijk gelijk. Daar heb ik ook een soort antenne voor. En we worden een beetje radeloos, want het wordt zo'n extreme discussie. Er is bijna geen ruimte meer voor nuance of naar elkaar luisteren. En de grote schreeuwers nemen het bijna over, lijkt het wel. Hoe zouden we verder kunnen komen in een discussie tussen zwart en wit, tussen verschillende mensen, om de volgende stap te nemen? Ik denk dat we moeten samen verder. Dat is een feit. Ik bedoel, iets anders moois van vanavond is de manier waarop iedereen toch wel een soort van zijn Fries kan. Nou zijn we natuurlijk bij de Friese variant van de grachtengordel hier. Iedereen hier die zwart is, kan dan ook een beetje Fries. Ik snap ook wel dat dat in de rest van Leeuwarden misschien niet het geval is. Maar we moeten samen verder. En laat ik een voorbeeld nemen. Als jij het woord zwart googelt, komt daar misschien iets met zwart en adoptiekinderen. Omdat je uit het gemixt gezin komt, snap je? Als ik zwart google, komt misschien zwarte muziek naar boven als eerste, omdat ik radio-dj ben. Als iemand anders hier, een wit persoon, die bij Janne Douwes aan het demonstreren was, zwart intoetst op Google, komt te staan: invasie, mensen zijn tegen Friesland, stop Zwarte Piet. Dus wij leven allemaal in dezelfde wereld, op hetzelfde stukje land. Maar de bril waarmee we naar de wereld kijken, die wordt beïnvloed. Dus als wij ons daar niet van bewust zijn dat dat gebeurt, dan zou het wel eens kunnen zijn dat we in een wereld leven waarbij we eigenlijk alle technologische middelen hebben om naar elkaar te luisteren, maar op een of andere manier we verder van elkaar afkomen te staan. Ja, natuurlijk hebben de technologiebedrijven die allemaal in Amerika Maar dan wil zitten. ik niet Maar eens- wacht even heel kort. Die verdienen natuurlijk aan het verschil. Die verdienen natuurlijk aan dat we niet bij elkaar komen. Ja, maar en daarnaast is het zo dat je... Maar kan je het daarvan winnen? Nee, maar je moet het op microniveau afvragen. In die tentfeesten. Ligt het nou aan hem dat hij moet uitleggen dat hij Fries is, dat hij de taal spreekt, dat hij een warm gevoel in zijn buik krijgt als hij terugkomt van vakantie? Of ligt het aan de andere jongens en meisjes en de opleiding die ze hebben genoten en de ouders die ze hebben en de informatie die ze krijgen, dat ze eigenlijk onbewust naar hem nog kijken als iemand van buitenaf? Snap je? En daar zijn wij gezamenlijk voor verantwoordelijk. Ik denk dat het ook zo is dat we met z'n allen moeten zeggen: waarom zijn we zo gevoelig voor de Zwarte Piet discussie? Ik zeg wel eens tegen mensen dat het komt omdat als ik tegen jou zeg dat jij racistisch bent, of Zwarte Piet racisme is, dan denk jij: mijn jeugd, al die leuke decembermaanden. Misschien ben je wel heel moeilijk, heb je een hele moeilijke jeugd gehad en was het enige leuke in jouw leven eigenlijk als Sinterklaas en Zwarte Piet langskwamen. Voor mij, toen ik Sinterklaas en Zwarte Piet voor het eerst zag, was in Soudaan en ze kwamen in een bootje van de Nijl en van Zwarte Piet droop de schmink zo af. En ik dacht, nou, een beetje vreemd, zei ik tegen mijn zusje. En toen begreep ik later dat Zwarte Piet en Sinterklaas, meneer Schenkman schreef een boekje en toen was de stoomboot hip. Nou, er kwam de stoomboot, want daarvoor kwamen ze natuurlijk niet op de stoomboot, want die was er niet. Misschien komt Sinterklaas over een paar jaar met een drone en ga zo maar door. Die verandering, die moet toch niet zo raar zijn? En een boot vol transgenders. Ja. Nou ja, weet je, ook daar. Ook dat. Het is goed dat je dat zegt. Want blijkbaar mogen die jongens van VI wel zeggen wat ze vinden. Maar als er een paar mensen willen protesteren en hun kleur is zwart, dan worden ze collectief tot de orde geroepen. Dan zegt wit Nederland: het is goed dat jullie protesteren, maar we willen wel bepalen hoe jullie dat doen. Snap je wat ik bedoel?
Absoluut. Wordt dan ook bijvoorbeeld nu het nieuws, ook het negatieve nieuws, wat er maar kan te zeggen zijn over bijvoorbeeld anti-Zwarte Piet mensen ook gekaapt. Hè? Vandaag weer grote chocoladeletters, moordaanslag aangekondigd op Sinterklaas, hè? Van een activist van de Grauwe Eeuw. Dat wordt helemaal uitgepakt en het wordt onder de neus gegeven van, goh, zie je wel. Is het zo eigenlijk dat jij zegt, er wordt alles aan gedaan om ervoor te zorgen dat we al niet eens aan tafel komen voor een gewoon gesprek? Is dat het eigenlijk? Nou, ik zou willen zeggen dat ik denk, we moeten ons niet tegen elkaar uit laten spelen. En ik ben daar zelf ook schuldig aan. Ik zal je een voorbeeld geven. Ik gaf een interview in het Parool deze zomer. Toen werd aan mij gevraagd, wie vind je de slechtste presentator, zoiets. Dacht ik eerst, nou, daar wil ik niks van zeggen. Toen op een gegeven moment dacht ik van, nou ja, ik ga het toch zeggen. Ik had net de Brabo Neger gezien. Dus ik zette daaronder, Brabo Neger. Step your game up, zette ik erbij. Ik vind eigenlijk dat je niet kritisch of negatief moet zijn over iemand die je helemaal niet kent. Dus in dit geval heb ik me daar schuldig aan gemaakt. Ik kreeg ook meteen telefoon van de halve Surinaamse maffia, maar dat is een ander verhaal. En neven en ooms. Maar wat ik niet deed was de stap nemen om naar hem toe te gaan en hem te leren kennen. En te zeggen, joh, weet je, ik vind die naam niet kunnen. En tegen hem te zeggen van, we hebben te weinig... Als ik nu tegen jullie zeg, noem 10 zwarte mannen of vrouwen van onder de 30 die op televisie zijn in Nederland, die niet rennen, die niet dansen, die niet springen, die niet op een of andere manier leuk doen. Snap je wat ik bedoel? Blijft akelig stil, hè? Begrijp je wat ik bedoel? Maar in plaats van dat ik dat in stilte tegen hem zeg, heb ik het openlijk gedaan. Dus dat zou ik willen zeggen van mijn kant. De andere kant is, als je hier protesteert tegen Sinterklaas of Zwarte Piet zoals het nu is, of tegen de activisten, is het echt omdat je daar zo tegen bent of heb je het gewoon zelf moeilijk? Ik loop door deze winkelstraten hier, ik zie de winkels sluiten, mensen kopen dingen online. Mensen hebben last van allemaal dingen die helemaal niks te maken hebben met iemand die tegen Zwarte Piet aan het protesteren is. Hoe zit dat? En laten we ons niet met z'n allen een beetje tegen elkaar opzetten door politieke partijen. Want iemand als Mark Rutte vindt het natuurlijk prachtig als wij in Nederland een discussie aan het voeren zijn over beelden uit de Gouden Eeuw of over Zwarte Piet. Die man lacht zich dood, want het merendeel van de Nederlanders is wit. En dat blijft voorlopig zo. En het merendeel van de Nederlanders, om de Groningers, mijn oude Groningers maar te noemen, heeft andere dingen aan hun hoofd. Aardbevingen, hoe komen mijn kinderen rond? Dus het merendeel van de Nederlanders zal eerder neigen om te stemmen op iemand die zegt, ah joh, doe lekker normaal. Ja. En dat is een trick. It's a very dangerous game, zei ik in het Engels. Goed zo. Daarmee sluiten we af. Andrew Mackinga. Juist. En we gaan weer luisteren naar Shirma. Shirma, kom erbij. En Abigail. Shirma, toch nog even. Jij maakt ook die hele avond mee. Je hebt al een paar keer instemmend geknikt. Wat is jouw indruk van deze avond? Want ik kan je wel zeggen, dat is eigenlijk voor het eerst in Friesland dat we hier dit thema zo bespreken en op deze manier aan de orde stellen. Wat voor gevoel krijg jij erbij? Nou, ik denk dat jullie zijn eigenlijk een goede voorbeeld voor de rest van Nederland. Dit moet gewoon ook op de RTL 4 en de grotere zenders. Iedereen moet hierover open kunnen spreken. Ik heb hele mooie dingen gehoord. En het gaat erom dat we moeten niet verwijten, maar we moeten het oplossen. Snap je? That's it. Te gek. We gaan naar Shirma luisteren en dan willen we graag terug naar de zaal. Omdat ik graag nog wil weten, wat vinden jullie? Hebben jullie nog vragen? Willen jullie nog zeggen? We willen graag weten wat meest thuis zijn. Dus je hebt even de tijd om na te denken over een vraag of opmerking of statement wat je zo meteen wil maken. Precies geen tijd. Maar we gaan natuurlijk luisteren, vooral. Maar Shirma, Rouse en Abigail, applaus. Dankjewel. Nou, ik had net een hele discussie over wat West-Friesland is of niet. Boeien, luister. In maart kom ik naar Den Helder en Alkmaar, dat is het dichtstbijzijnde. Ik ben uit Rotterdam hierheen gekomen vanavond. Dus ik verwacht op zijn minst jullie daar te zien. Maar het is een voorstelling over het leven van Aretha Franklin. En wat ik zo te gek vind aan dit moment is dat zij maakte liedjes waarbij je ook boos mocht zijn of kon protesteren. En dit is er eentje van. Mag ik even die C even? Chain, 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 come on. Chain, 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 yeah, yeah, yeah. Chain, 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 yeah, yeah,
Ja, Sheryl Rose. Ze komt Azen nog een keer waarom. Ze komt zometeen nog 1 keer terug. Dan kunnen we nog een keer van genieten. Ja, echt Sheryl. Echt. Fijn. Even kijken. Facebook. Marianne, those tears be Iris. Yes. En vertel eens even, wat voor reacties of vragen binnen daar? Nou, Iris, ik zie een heleboel actie hier. Ja, dat klopt. Er wordt flink gediscussieerd en gereageerd op wat er wordt gezegd en wat er wordt gezongen. Zo krijgen we een reactie op de woorden van Zwarte Jannes. Ik denk niet in zwarte en blanke mensen, maar ik zie allemaal gezellige mensen hier in de zaal. Daar kwamen veel mooie reacties op. Noem er eens 1 en van wie die was dan bijvoorbeeld. Nou, precies die ik nu zeg, van Saaie Brinkman. Hoog tijd dat de anderen dat ook snappen. Wel een vraag van Wiesje Procé over cultural appropriation. Hoe werkt dat precies? Dus bijvoorbeeld als iemand met een donkere huidskleur Friese klompen draagt, is dat ook cultural appropriation? Want het werkt natuurlijk de andere kant op. En voor wie is die vraag? Niet specifiek, ik kijk even de gastentafel aan. Ja, wie wilde wat zeggen? Is dus cultural appropriation, even uitleggen. Dat is bijvoorbeeld, nou, wat wordt eronder verstaan? Nou, het lijkt mij dat je iets doet wat niet per se verwacht wordt. Dus bijvoorbeeld... Dus bijvoorbeeld ik met Friese klompen, wat heel sexy is natuurlijk. Sowieso. We gaan ze opsturen. Kom maar op, hè. Wat is je schoenmaat? Ik rock ze. Ik heb hele grote schoenen. Ja, maar we hebben ook hele grote klompen. Maar 43. Oh, kijk. Nee, maar cultural appropriation. Ja, ik ben van me apropos door cultural appropriation. Maar bijvoorbeeld witte mensen met dreadlocks, kan dat? Ja, dat kan. Wordt wel gezegd van dat mag eigenlijk niet. Kan wel, maar het ziet er minder happening uit. Maar het kan wel. Ik heb waak gezet voor andere mensen. Ik bedoel, ik heb zelf dreads, hè, dus. Maar het is... Maar til je er zwaar aan? Vind je dat moet je als wit persoon niet doen? Man, dreadlocks is a lifestyle. You feel free, je doet wat je wil, waar je zin in hebt. I just love it. Tuurlijk, alles mag. Top. Marianne, nog meer reacties daar? Of Ja, vragen? er is heel veel. Ja, heel veel reacties op wat er wordt gezegd. Weinig vragen, dus kijk vooral nog even terug straks. Ja. Goed, nou blijf dan ook vooral die commentaren zeggen. Zijn er nog mensen in de zaal die hebben, ondanks dat ze hier is. Zeg even wie je bent, wat je wil zeggen of eventueel vragen. Joey Heerman, ik ben ook collega van Ramiro Gras. Hij. We kennen elkaar. Het is eigenlijk wel grappig wat Andrew Makkinga zei. Die zei, het is niet per se een discussie van zwart of wit. Maar bijvoorbeeld ook, hij komt naar Friesland en hij zegt, ja, maar als je eigenlijk de Friese taal niet spreekt, ja, dan hoor je er eigenlijk niet bij. En dat was eigenlijk het probleem ik ben even de naam vergeten van... Andrew. Nee, Frank en wie zat daarnaast Frank? Frank, Marianne en Charlene. Charlene, die zeiden van, ja, eigenlijk worden wij niet echt geaccepteerd. Ik denk dat dat alles te maken heeft met dat Marianne en Ramiro wel Fries spreken. En ik merk dat zelf ook. Ik heb gewerkt bij, net als Andrew, bij 3FM en bij 538. En daar vertelde ik heel trots, omdat ik hetzelfde ervaar als Ramiro. Van ja, ik ben trots op als ik terugrij naar Friesland, dan alles, die hele beleving. Ik ben trots om Fries te zijn. Maar ik merk wel dat als ik in een dorp kom, dan denken ze, daar heb je, zo'n stadje. Of dan heb je een... Is volgens jou, wordt de Friese taal eigenlijk ook gebruikt als barrière tussen de kleuren? Nee, ik zie dat niet zo, moet ik je eerlijk zeggen. Maar Nou, je hint er wel een beetje op. Nou, waar ik meer naar hint... Kijk, ik heb toevallig met Ramiro een programma gepresenteerd. Dat heette Boerenjongens. En dat was voor Omroep Zuidwest. En waarbij iedereen dacht, ik ben degene van de boerderij en hij niet. Nou, dat was al een vooroordeel. Maar ik zei wel eens tegen Ramiro op kantoor, ik zou best wel een programma willen maken voor Omroep Friesland. Want het is ook mijn zender. Want het is een Fries en ik voel me Fries en het is een Friese zender. Is Omroep Friesland te wit? Nou, het is meer dat ik het nooit zou kunnen, want ik spreek de Friese taal niet. Dus ik word eigenlijk al buitengesloten. En dat is natuurlijk wat niet alleen ik ervaar, maar ook als heel veel kijkers. En dat is natuurlijk wel heel jammer, omdat het gevoel is dat het ook mijn zender is. En dat heeft natuurlijk wel raakvlakken met of je nou donker bent of, weet je wordt ergens van buitengesloten, terwijl je er eigenlijk bij hoort. En je zei het net zelf, tussen jouw familie, jij voelt dat dan ook zo.
Nou ja, en dat is wel, ja, dat vind ik heel jammer. En ik kan me dus heel goed deze avond ook voorstellen dat heel veel mensen dat zo voelen. Ja, we proberen hier dat je mag spreken wat je wilt spreken. En ik kan wel zeggen dat we er echt voor gekozen hebben dat het drietalig is. Nederlands, Engels of Fries. En we proberen daar ook, en zijn we ook heel benieuwd naar jullie suggesties, hoe we dat gaan vormgeven. Want we willen niemand uitsluiten, maar we willen ook niet, zoals Ramiro, als je denkt en voelt en in je hart Fries bent, dat je dat ook niet hoeft te doen, omdat het dus niet zou passen, zeg maar. Dus ja, dat blijft voor onze klas. Maar ik zag jou ook heel erg knikken over dat taalstuk. Zeg even kort wie je bent en waarom was je het zo met hem eens? Nou, ik ben Rianne Hendricks en ik ben Friesktalig opvoed. En ik merk dat het hele Frieske taal idee, dat net echt kleurgeboon is. Want dan ben ik heel veel witte mensen, waarvan je net gelijk verwachtte dat die Fries praten. En hij gelijk half jaar, die praten Fries. En je deed gewoon nog Hollands mij praat. Ik bedoel, als ik iemand in kom, praat ik altijd Hollands mij beginnen. En dat is voor mij net iets wat aan kleurboon is. Ik bedoel, ik verwacht je gewoon als ik iemand in kom hier in Douwet, dat hij Nederlands praat. Ik verwacht je hier net zo snel dat ik iemand in kom die Fries praat. Dus ik heb het idee dat is wat Guinness het proberen te vertellen, dat net echt aan kleurboon is. Even zien, Carlos, wil jij nog wat zeggen? Ja, ik hou hem zelf beter, ik weet. En hou het kort, hè? Nee, weet je wat het is? Ik merk heel veel wit is zwart, maar we hebben het ook over identiteit. En wat mij een beetje in mijn jeugd heel erg dwars zat, is zeg maar, dan kwam ik bij drumles bijvoorbeeld, of waar dan ook, en dan zeiden ze, ja, dat is zo'n buitenlander. Ze zien mij, ze zien een kleurtje, buitenlander, oké. Maar als ik dan vertel waar ik vandaan kom, dat is wel degelijk een verschil. Als ik zeg dat ik uit Marokko kom, stel je voor, ja, dan wordt de sfeer anders. Maar als ik zeg ik kom uit Brazilië, dan was het, oh, het is het land van samba en dansen en feest. Je bent welkom. Dit is maar net wat de media ook zegt en wat wij voorgeschoten krijgen in het nieuws. En daar is het verschil. Dus zeg maar, Marokko is gevaarlijk en Brazilië is gezellig. Dat projecteert dan gelijk op jou? Ja, dan is de sfeer wel anders. En ik heb dat altijd wel zo ervaren. En ik vind dat nergens op slaan. Maar laten we elkaar persoonlijk leren kennen. Ik ben zelf een wereldburger. Ik ben een voorstander van houden van de mens. En ik denk dat je dan een heel eind komt. Ik heb heel veel leuke dingen gehoord vanavond. Maar ja, leer elkaar gewoon persoonlijk kennen. Ga dan pas iets over iemand zeggen. Nou, het is heel makkelijk om Carlos persoonlijk te leren kennen, want stap gewoon op hem af en dan komt het helemaal goed. Nog iemand die... Frank. Ik hou hem zelf beet. Ja, nee, ik wou nog even wat vertellen. In 2009 had ik een baantje en we stonden buiten, stonden te roken en het was Paarse Maandag. Ik weet niet of jullie weten wat dat inhoudt. Nee, leg uit. Dat betekent dat je ergens vooruit mag komen. Of uit de kast mag komen voor iets. Dus ik maakte een grapje. Ik zeg van, nee, ik wil jullie ook wat vertellen. Ik ben eigenlijk een neger. Ja. Nee, ik hield er wel af en toe van om grapjes ook over mijn kleur te maken. Iedereen ging los. 10 minuten lang. Na 10 minuten dacht ik, nou. Na 20 minuten dacht ik, Hoe gingen ze dan los? Nou, de ene na de andere grap over mijn huiskleur, over mijn ras kwam. En dat ging maar door. Na een half uur dacht ik, nou, ik ga nu maar weer eens naar binnen. En ze bleven maar doorgaan. 2 dagen later kwam ik ze weer tegen. Gingen ze weer door. Toen heb ik tegen die vrouw gezegd, ik zeg, luister, je bent op zich een aardige vrouw. Maar ik vond het eigenlijk, na 10 minuten vond ik het al beledigend worden. En je bent gewoon nu na 2 dagen ben je nog bezig grappen te maken. En waar ligt... Wacht even. Vrijheid gegeven. Jij hebt ze de vrijheid gegeven. Ja. En dat is het. Oprah Winfrey zei dat heel mooi. Ze zegt, het punt dat wij elkaar een neger noemen of elkaar dat doet uit stoerheid. Jij versterkt letterlijk het gevoel en de macht die iemand krijgt om jou zo te kunnen noemen. Because you do it yourself. Ja. En Dat moment heeft mijn ogen geopend. Ja. Vanaf dat moment heb ik ook gezegd, ik wil dat niemand nog een grap maakt. En ik ga ook zelf sowieso niet meer. Want weet je wat het ook is? Als mensen mij maar 5 minuten kennen, denken ze dat zij het recht hebben om grappen te mogen maken over mijn huidskleur. Marianne, even Steven, maar hou hem beet, want lukt dat? Ga op schoot bij Jannes. Ik vind het best wel leuk. En een lange vraag Nou, ook nog. Tijdens mijn theatervoorstelling, waar jij het over had, dat je een grap maakt over jezelf.
Maar ik maak niet alleen tijdens mijn theatervoorstelling een grap over mezelf. De grotere etnische groepen in Nederland maak ik allemaal grappen over. En met name, dan merk je als ik in het noorden van Nederland ben, met alle respect. Maar dan heb ik een stukje over de Hollanders. Ik heb de Turken dan gehad, de Marokkanen, Somaliërs, de Polen, Chinezen. Ik pak ze allemaal hard aan, dan kom ik bij de Hollanders. En dan merk ik dat die lach minder is. Want ik zeg bijvoorbeeld, ja, wat hoor je als een Hollander van een flatgebouw afflikkert? Patat! Waarom heeft de Hollander grote neusgaten? Lucht is gratis. En als ik steeds doorga, dan merk je... ja. Ik zeg, oh, nou, en dan heb ik nog een kleine test. Dan zeg ik altijd, oké, weet je wat? Hollandse mannen kunnen ook niet zo goed dansen. Weet je wat we doen? We gaan een test. Dan heb ik altijd een nummertje. Doe allemaal je rechterhand de lucht in. En we doen de helikopter. Carnavalsnummer. Het is geen Chinees. Hartstikke logisch. Maar toch, als de hand de lucht ingaan van Hollandse mensen in de zaal... Die maat die je niet kan missen. Godsgruwelijk hard uit de maat dansend. Zo bruut dat ik zelf ga twijfelen over mijn eigen maat. Maar dan merk je dat is dan minder grappig. Hè? Dan denk ik, oh, dit is minder grappig dan. Oké, maar goed, we gaan verder met de show. Ik wil even een punt maken. Maar dan toch een stukje bewustwording bij de mensen die zoiets hebben van... Ja, potverdomme, ik vond het inderdaad een stuk minder grappig. Ja, god, het gaat over jezelf, dan is het minder grappig. Juist, dankjewel. Steven, ik ben inmiddels hier. En jongens, we praten straks nog door, maar we worden bijna van de stream gehaald. En ik zou dit zeker niet willen missen. Goeie, waar haak je Bimi? Wieke de Haan. En Wieke is hier, dat doe best als krooster en op werkenstek bij Tresor. Tresor is de bibliotheek, het archief, het documentatiecentrum, die weten alles eigenlijk van Friesland. En in 1952 wie er een Fries literair tijdschrift, het heette De Tjerne. En die had doen uit zeg maar, solidariteit met de mensen in Suriname die toen al bezig waren met onafhankelijkheidsstrijd en de strijd voor de eigen taal, had die een taal gedichten uit het Sranang Tongo, dat is de taal, een van de talen die in Suriname praat wordt, hebben ze vertaald in het Friesk. Welk gedicht, welke vertaling van welk gedicht zisto us jerrelitten? Dat is een gedicht van Eddie Bruma, Mi Braka Mama. En dat betekent net mijn brakke mem, maar mijn leven mem. Mijn leven mem. Wacht even. Ja. En jongens, het is poëzie, het is hartstikke mooi. Graag even aandacht hiervoor. Mijn zwarte mem. Mijn zwarte mem. Ja, zit madel en sloeg het. De ben al lang in de rest. Oud memke, oerijn. Jou die ekta sliepen. Ik weet hoe wurg als to bist. Eerst nou heb ik zien hoe dat dien hier al griezet. En de ronfels onder dien eeg. Zeft, zoek ze glijtstreekje wollen. Dat neert die wekkert, mi mem. En sasto nou glimkeste in dien sliepen, sjoch ik dien brozelige tosken, mem. Wur wekker, je naar dien sliepstee, dien dij wie al lang genoeg. Dankjewel. Applaus. En in 1952 ben dus deze gedichten uit het Sranang Tongo vertaald in het Friesk vanuit de Black Archives, die het een soort zwarte geschiedenis, zwarte geschiedenis hier in Nederland bewaren en veiligstellen. Eigenlijk hetzelfde als wat ze bij Tresor doen, maar cultureel erfgoed. Bij de Black Archives willen ze heel graag die gedichten vertaald hebben van het Friesk naar het Hollands, zodat ze Sranang Tongo, Friesk en Hollands naast elkaar hebben. Als er vertaler is binnen thuis die het nou zeggen of hier, die zeggen ze dat wil ik wel, dan kunnen ze zich melden bij Tresor en zwagen wij dat het goed komt. Dankjewel. En dan gaan we nou voor de laatste keer luisteren naar de Queen, de koningin van Vanneoen, Shema, koningin Shema Rouse. Just wanna be happy, yeah. But if I keep on doing the things that keep on bringing me pain, the whole way I can change. Wanna be happy, yeah. But if I keep on, oh, self to sleep, shout and raise your hands. It won't change a thing, child, until you understand. If you're tired of being the same, if you're tired of things not changing, it's time for you to get out the way. Jesus knows.
Let me hear you say yeah, yeah, yeah. Let me hear you say yeah, yeah, yeah. Let me hear you say yeah, yeah, yeah. Let me hear you say yeah, yeah. I want to hear you sing it, come on. Let me hear you say yeah, yeah. Come on. Let me hear you say yeah, yeah, yeah. Let me hear you say yeah, yeah. Oh, oh, oh. Let me hear you say yeah, yeah, yeah. Come on. If, yeah, yeah, yeah. All right. Let me hear you say yeah, yeah, yeah. We wanna change. Let me hear you say yeah, yeah, yeah. Let me hear you say yeah, yeah. Take me to the chorus. If you're tired of being the same, if you're tired of things not changing, it's time for you to get out the way. Oh, don't get stuck in how you feel. Let him take the wheel. He knows the road that you need to take. Come on, everybody say yeah. Come on, yeah, yeah. Hey, let me hear you say yeah, yeah, yeah. Everybody say yeah, yeah, yeah. Let me hear you say yeah, yeah, Oké, Summer Rounds. Oké. Alleer super bedankt. Shirma bedankt. Alleer Jirek super bedankt voor deze joen. Ik vond het heel speciaal. Het heeft me rek. Ik zal er nog goed nadenken. Meestal op een stream. Alleer bedankt voor Shen, voor de commentaren, voor de aanvullings. Blow Shen, deze stream bloot ik beschikbaar. Wij keren aast nog terug met plaatjes van Larry Cook. Dus hem hoegen nog lang net naar huis. Marianne, ik vond het een mooie joen. Wat voest je? Ja, bijzonder. Heel bijzonder. Wat voest je het mooiste? Wat heeft hij het meest trekken? Nou ja, ik hoop dat mensen vooral naar huis gaan met Stof dat Nighting. Ja. En ik denk dat dat wel lukt is. En we vregen nooit meer, waar komst echt waai? Nee, dat maar niet meer. Goed. Orenwieken ben we er weer. Daar hebben we het heel ergens oorzoer, namelijk seks en technologie. En alles wat je dan in de holle komt, dat hebben je waarschijnlijk. Dus dan show je hem graag weer. Of op een stream. Jongens, nog een hele fijne joen en tot Orenwieken. Ontjen, bedankt. Hoi.